Aan de overkant. Bob Bernardus is geboren op Ambon. Hij is 83 jaar. Ja. Nou, Maar, en dit is ons 16, hè? ja. Hier, hè? Ja. Hier hadden we gewoond, Hier nummer hebben we 16. gewoond. Komen we weer terug, even kijken. Naar het oud Ja, huis. Die oude herinnering. Oude herinnering ophalen. Ja. En het Scheleenstraat 16, hè? 16, dat Ja. is hoek naar die één hoek. Aha. En die hoek, ja, Jansen woonde Ja, daar. en hier komt Van wandelen. wandelen. Ja, van wandelen. die was constabel bij de marine. Was ik constabel. Ja. En de Jansen is Is, machinist, sergeant-machinist. Ja, hè? klopt. Ja. Jansen. Weet je nog, hier is het, hoe heet die? Kolenhok, Ja. annexhuur. Erg klein, hè? Nou, En daarom is de ruimte ook zo klein. heel krap. Woongedeelte. En hier, Ja, hierachter stond altijd mijn auto, hè? klopt. Dus, Want toen kwam die jongen Hoofd, die kwam hem repareren. Bob is 18 jaar en een flinke inheemse jongen. Voor Bob de kans om zijn droom waar te maken. Hij gaat varen. Op een van de schepen die hij als jongen in de baai van Ambon zag, wanneer hij op het strand speelde met zijn vriendjes. Het is 1946. Nederland staat op het punt haar kolonie te verliezen. Na de Tweede Wereldoorlog hebben de Nederlandse regering mensen nodig uit India. Voor de marine en ook voor de kaneel. Opa van de jongens van, hé, moet je niet naar de marine toe? Moet je niet voor de marine tegen? Ik zei, oh ja? Ik zei, waar? Nos, moet je naar ziekenhuis toe, militair ziekenhuis. Ik zei, nou, daar naartoe gegaan. Ze nou meneer, ik wil ook naar de marine toe. Ik zei, best jongen, waar zijn je papieren? Geboorteakte. Papier van goed gedrag halen. En bij de toestemming van je ouders hebben. Goede rapportcijfers van school. Hè. Want hoe oud was hij ook weer ongeveer toen? Nou, ik was toen 18 jaar. 18. Dus ik terug naar mijn... Hij zei, nee Bernardus, Jacobus, jij blijft hier op Ambon. Ik zei, juf, ik wil graag naar de marine, maar ik moet goede cijfers hebben van school. Zei, jij naar de marine? Ik zei, nee joh, je bent veel te klein voor ze. Echt? Ik zei, nee, ik zei van 1 jaar nog, dan ga je naar de MULO toe. Die andere papieren, ja, de toestemming van hun ouders heb ik vervalst. Echt? Van de politie heb ik vervalst. Van de burgemeester. Alle papieren heb ik vervalst. Echt? Alleen van school niet. Gekeurd. En goedgekeurd. Gezegd van pa, maar ik moet vandaag weg, vanavond. Waar naartoe? Zeg, ik ben geslaagd. Goedgekeurd voor de marine, dus ik moet nu inpakken. En toen begon mijn moeder te huilen. Ik zei, ja, maar u kan me niet tegenhouden. Had je, hoezo niet? Dus ik heb getekend. En als ik er niet ben, dan komt de MP ons ophalen. Hij zei, u moet het weten. Want u bent ook militair geweest. Ja. Met nog 29 andere inheemse jongens van de Molukken, Timor en Celebes, wordt hij ingescheept op het stoomschip Johan de Wit.
Ze worden blauwe jongens genoemd door hun Hollandse collega's en krijgen hun eerste militaire vorming in het marineopleidingskamp Hilversum. Bob raakt bevriend met de 17-jarige Dees van Bers uit Goes, die hem elk weekend meeneemt naar huis, waar hij zich al snel thuis voelt. Als hij voor het eerst op het perron stapt, staat iedereen stil. Daar wordt hij Jaap van Ambon genoemd. Jaap geniet met volle teugen van de weekenden in Zeeland. Hij staat voor het eerst op bevroren water en leert er dansen in de Schuttershof. In 1947 gaan de vrienden uit elkaar. Jaap gaat terug naar Indië om deel te nemen aan de militaire acties. Majesteit luchtdoelkruiser Jacob van Heemskerk. Er is opdracht ontvangen om in de omgeving van de 1000 eilanden een patrouilletocht te maken, om te voorkomen dat extremisten onopgemerkt van Java naar deze eilanden oversteken. Werk is er genoeg. Dagelijks worden de dekken gezwabberd tot ze blinken in de felle tropenzon. Schoon schip noemen de Jannen dat. Dan meldt de uitkijk 2 prauwen in zicht. Een sloep wordt gestreken en we gaan deze prauwen op wapens en extremisten onderzoeken. Wat gezellig. De Republiek Indonesië is een feit. Jaap kiest met 100 andere Molukse matrozen voor de Nederlandse marine. Hier is de ingang. In 1951 komt hij weer terug naar Met Nederland. de tonijnvis. Ja, gaan we naar binnen? Wanneer voor op de snelheid is? Nou, dat is in 19... Wanneer is je moeder geboren? 57, hè? Ja, 57. Tot 58. Naar Nieuw-Guinea. Niet wanneer. Wel, je Oh, moeder was pas net. 1 maand oud. 1 maand oud en toen ging je vader. Oh, Ja. Je moet andersom doen, je moet andersom. oh. Zo is beter. Moest dat vroeger ook? Ja. Het zijn ook smalle treden, hè? Ja. Niet zwaar, maar het is stijl. Officiershut, Officiershut? ja, noemen ze het. Nou, het zijn dat er maar 4 officieren hier aan boord bevinden. Dat is een eerste officier, hè. 2 brede strepen en een kleintje. Maar uw slaapkamer was En kleiner. dat is meestal de commandant, hè, van zo'n schip. Ja, Oh ja, de loonroom, verblijf dat officier. officieren. En dit Hier is zijn 4 officieren. ja. Hier, hè. Dus de toko. Dit is een ziekenboeg. Druk of in het kombuis, daar heb ik de sleutel van. Maar de ziekenboeg, daar sliep u? Nee, feitelijk niet, hè, mag niet. Oh, oké. Je hebt een apart bed. Hier alleen maar voor de patiënten. Maar ja, als er geen patiënten liggen, dan gaat het ziekenverkeer Ja, trillen. natuurlijk. Zo is Maar het. op de snelheid was de ziekenboeg veel groter. Overal. Je hebt 2, 4, 8 bedden. 8 bedden. Dus Ja. op stapel, hè, 2 stapels. En met hoeveel werkte u daar? Ik alleen met de dokter. Alleen met de dokter. Ja. En die geur is zo mooi, hè? De geur is zo heerlijk. Olie. Dus hier gelijk rechts buiten, dus gelijk over. Ja. Wat is er rechts buiten? Oh. Woensdag is het blauwe hapdag bij de marine. Voor 45. De blauwe hap is nasi. En op nasi? Dat wordt nog steeds zo genoemd. Ja, ook. Ja, was dat blauwe hap? Ja, natuurlijk. Ja. Mooi, hè? Prachtig. De kom bij. In de ziekenboeg totdat Ja, iemand... ga je maar eens naar boven.
Dit is de, ja. Dat is, gas. dat is om de sein af te geven naar machinekamer. Ja. Dan moesten ze Daar meer weten kool ze erin ja. gooien. Ja, daar achter nog wel. Ja, is dat nog? Noemen ze andere namen van de hydrografieboten? Dus een patrouilleboot. Dat is patrouilleboot. Dit is een, weet wat dit voor boot is? Japanese surrenders. Zijn dat de blauwe jongens? Nou, niet allemaal. Ook, hoe heet die, Europeanen die dragen dat. Oh, Maar dat is gewoon tropenuniform. oh grappig. Dus, Wat leuk dat ze dat hebben gedaan. ja. Mooi, hè? Ja, mooi. Dit is een van die nieuwe kruisers, denk ik. Kijk eens even. Dit was de Ja. kruiser, de Nou. ruiter uit 1942. Ja, dat is die nieuwe. Ja. Of zo'n boot heeft opengezeten. Maar die had geen landingsbaan meer. Nee, Die de daaronder. Carador. Ah ja. Dat er zelfs vliegtuigen op kunnen landen. Jawel. Dan stijgen. Zijn dit En- ook watervliegtuigen? Als de vliegtuigen opstijgen of landen, dan moesten de secretplayer Wachten. daarachter staan. Ja. Met de cameraman om al die landing en Voor op het te geval nemen. dat er iets misgaat. Precies, misgaat. Dan zijn er gelijk de Ja, plekken. ja. Oh. Dus dit was de Snellies. En hoe lang Dat, heeft u daarop gevaren? Nou, opa heeft ongeveer 20 maanden, 20 of 19 maanden gevaren. Op de Snellies. Onze eerste aanlegplaats was eerst Manokwari en later verplaatst naar Marokko. Maar u ging... En daar hebben we de westkust opgenomen met de Snellies. En ook de zijrivieren van de Koembe. Bijvoorbeeld, we waren met zo'n motorsloep rivieren ingegaan, waar eigenlijk een stam aanwezig is die voor de tweede keer met de beschaving in aanraking kwamen. All over me. Play that thing, Bob. Pump that thing, bass, come on. Yeah. In Manokwari, waar de gebouwde scheepshelling in een dringende behoefte voorziet. Grotere schepen, zoals Haar Majesteit Snellius, kunnen zelf in onderhoud worden genomen en behoeven niet meer, zoals voorheen, naar Australië om te dokken. Begin 2011 zien Dees en Jaap elkaar na 64 jaar weer terug in hetzelfde huis in Goes. Dees is nu 82 jaar. Hij woont in Goes met zijn vrouw Toos. Hij lijdt aan Alzheimer. Ze waren allemaal spannend. En dan met je vriend op met de camera bij je neus. Hoe is het met je? Hé maatje, hoe is het met jou kerel? Hey? Goed, hè? Goed. Wat ben je aan het eten? Soep aan het eten? Ja. Geweldig. Wie heeft dat? Ja toch? Ja, uit West-Indië. West-Indië? Nee. Oost-Indië. Wat? Oost-Indië. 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 Ja, ja. Hoe is het? Goed.
Ik zei morgen komt Jaap, weet je wie de Jaap van Indië zei toen dus. Ik zal lekker even dan. Het is lekker deze. Ja, hè. Lekker soep. Goed, hè. Dat potje suiker, dan neem dat maar even. Ja, hoe kwam u nou eigenlijk met mijn vader terecht bij mijn oma en mijn oud-tantetjes? Brieven uit India, vanuit Ambon. Ja, ja. Van een schoolvriendin van mij. Ja. Toen ging ik ergens afzonderen en zat ik te lezen, ergens in de hoek. En zat ik te lezen en toen kwam een matroos langs, een Hollandse matroos. Oh. En die stopte voor mij en die vroeg van, wat ben je aan het lezen? Ja. Ik zei, oh, een brief vanuit uit Ambon van mijn schoolvriendin. Ja. Ik zei, mooi brief. Ik zei, mooi, ja. Ik zei, toen had ik heimwee. Ik zei, oh. Hij zei, maar wil je wat vragen? Wil je met mij mee naar huis toe, naar mijn huis toe? Ja. Toen vroeg ik van, waar woon je dan? Hij zei, Goes en in Zeeland. Ik zei, Zeeland weet ik niet wat het is. Ik zei, niet van, vooral moe. Omaatje. Omaatje, ja. ja. Dus, moe die van, oh, heb je het koud? Ja, ik heb het koud. Oh, ga maar zitten, ga maar zitten. Kwam ze met een plate over mijn, over mijn dijen en een stoof. Ah, dat is lief. Hij zei, je voet wel op, dat is lekker warm. Zo lief is mij. Ja. Ja, maar was een hele lieve vrouw, hè. En, nou, hoeveel verdienen we toen? In 46? 45 gulden, denk ik. Als marine derde klas. Opus 3 noemen ze dat. Ja. 45 euro, 11 gulden. Dus als ik salaris heb, kom ik het weekend door, dan zeg ik tegen moe bewaar 25 gulden voorbij. Als ik mijn geld op is, dan kom ik vragen. Ja. Goed hoor, ja. Leuk. Ja. Ja. Echt waar. Gingen jullie achter En de dat vrouwtjes zijn we aan of ja. zo? Ja. Want vroeger, nou ja, dat hadden we toen als, we hadden rantsoenen van chocola en sigaretten. Ja. En die tijd was erg schaars. Ja. Dus die meisjes komen allemaal op de jannen af. Tuurlijk. Echt, want ze weten, daar is een sigaretten te halen. en chocola te halen. Ja. Hé? Ja. Maar dat deden we niet, hoor. We gaan gewoon passagieren. naar de bibliotheek naar me toe. Dan kom ik naar me toe, pak die mijn armbeek. Moet je kijken of Hallo Jaap, fijn dat we elkaar gewoon vonden. hebben gewoon. Ja. Eindelijk. Na. Maar 60 jaar. 60 jaar. 60 jaar. Dat is wat, hè? Ja. En over jou vertel. Nou. Na 60 jaar ontmoeten wij onze gezinnen. Heel fijn. De marine was een goede tijd. Ja, toch? Gaat je goed, ja? De marine was een goede tijd, toch? Ja. Ja, maar dat kan hoor. Ja. Mooi. In 1970 wordt Bob uitgezonden naar de Antillen. Met zijn gezin verblijft hij 3 jaar op Aruba.
Opa, vroeger ging u altijd in de kleine kamer bij het vorige huis mediteren. Doet u dat nog steeds? Ja, dat doe ik nog steeds. En wat doet u dan precies? Nou, vooral als het 's nachts is, in de nacht meestal. Als het stil is, dan ga ik daar zitten. Dan maak ik eerst mijn oefeningen van Erefna, vanuit Cyprus. En daarna ga ik meditatie doen. Nou, dan neem ik een onderwerp bijvoorbeeld. Wil je iemand, hoe noemen ze, van afstand genezen? Dat kan je doen door gebruik maken van de meditatie. En in die meditatie maak je gebruik weer van visualisatie. En waarom mediteert u? Waarom ik mediteer? Ten eerste ook voor je gezondheid. Voor andere onderwerpen wat je kan doen. Dus eigenlijk mediteert u om andere mensen te helpen? Meestal wel. Oké. En voor gezondheid, je eigen gezondheid. Ja. En wat doet u? Is het voor u een fijn gevoel dat u andere mensen dan kan helpen? Als je gemediteerd hebt, ja? Dan voel je inderdaad, voel je rustig. Dan voel je als het ware gelukkig. En dan kun je ook rustig gaan slapen. En hoe vaak mediteert u per dag? Nou, of per week? Nu de laatste tijd doe ik maar 2 keer per dag. 2 keer per dag? 's Morgens en 's avonds. En hoe lang duurt dat ongeveer? Nou, soms duurt het 1 uur, soms 1,5 uur. En denkt u dat u ooit nog zonder mediteren kan? Of zit het zo in uw systeem dat u altijd wil mediteren? Dat zo ingebakken. Ja. Dat als het ware, als je 1 keer niet doet, dat je echt iets gemist hebt. Ja? Een soort verslaving bijna? Nou, nee, verslaving niet. Oh. Nee, want verslaving kun je zonder. Ja. Terwijl als bijvoorbeeld opa 2 dagen weg moet, ergens anders, ja, dan gaat u niet. Dan ga ik niet, je gaat niet mediteren bij iemand anders thuis of zoiets. Nee. Dus het is geen verslaving. Maar ja, als het een verslaving is, dan is het misschien veel beter ook. Ja, misschien. Zoiets. Maar kunt u dan niet de verleiding weerstaan dat u gewoon 2 keer in de week een keer voor de loterij mediteert? En dan... Nee, als je dat doet, dan ben je... Hoe noemen ze dat? Ja, dat is... een soort altruïsme en dan ja, zelf voor andere mensen... Dan stel je jouw... Hoe noemen ze dat? Jouw ego stel je dat vooraan, hoger. Al het leven die is met elkaar verbonden. De mens met elkaar, de mens naar de dieren toe, naar de natuur, zal ik maar zeggen. Dus allemaal staan we met elkaar in verbinding. Dit is mooi. Dit is een Islamitisch meisje, hè? Van Bakasigo. Zij komt van Bakasigo. Jangan terpisah dari hati.
Draai. Ja, mooi. Ada bakas lagi, tapi saya dari hati. Ada bakas, adik kakak. Yang putus pada, yang putus sayang, adik kakak. Weet je wat dit betekent, Jan? Dat is, het klinkt over dat je voor die ex-man kan hebben, dat je ex-vrouw kan hebben, maar je hebt geen ex-zus en broeders. Familie is belangrijk. Familie, ja. Mooi. Bekas, dat is ex. Oh, bakas is ex. Ex. Bini, Bini is vrouw. vrouw en laki is man. Man? Laki. Man is laki. Er is geen ex, adik kakak. Kakak.